Sinterklaas en de verstekking. Zoek nou, daar, voor het raam. Filmen? Wat, Belinda? Wat denk je dat je moet het dwaan binnen? Lokkig wie het dichterbij een politiebureau iepen. Politie, wakker worden. Wij moeten wat zien letten. Veel een blauw bureau. Hé, wat? Wat maakt je hem zien litten? Nou, sorry hier. De hond van Jimmy is ontvierd door twee boeven. En die gaan wij op film zetten. Ja. En doe... Aha. Maar dat is... Controlekamer. Dit is code 1. Alle teams, op het dik. Zet hem op, meisken. Dit is je kans. Het gaat mogelijk om Sloegen Arie en Bob de Brekker. Wat had dit te betutten? Nee, doe gewoon, baas. Alles gaat nevens het plan van Sjors. Plan van Sjors? Aries en Bob de Been. Dit is de politie. Jou je moeder. Je bent voor slaan om singelen. Verzet had geen enkele zin. Kom van de nacht met de hand boven de hollen. En ik zie deze lange zin net nog een keer. Is dat duidelijk? Smart, Harry. We zijn er kleuren bij. Maar Bob, wat kunnen ze dus meidje? Dat is wie Rick. We hadden ons net meer. Die is zelfs warm. Voor jou is hoor. Maar we weten net wat voor. Waar we net in. Nee, we zijn onschuldig. We hadden niet vast of zo. En al helemaal, geen wit hoentje. Dat zat er ook eens dat het dus van slaan gek maken had. Oh nee? En wat komt daar dan aan? Bassie! Wat is een best hoentje. Beste hoen. En samen is dit ontveringsdrama goed aandoen. Het is hier nog een drokte van belang midden in de nacht. Zo kreeg Mac nog de heid en mem van Jimmy om haar zoon zijn hoentje Bas op te heljen. Maar gelukkig is alles goed beteerd. En daarmee wil ik deze reportage, zo vlak voor Sinterklaas doen, maar afsluiten. Maar Satisjen komt er nog een onverwachte bezieker. Sa, mijn beste Sjors. Nevens mij hast u het een en toren uit te lezen. Zwarte Pieten smieten 's nachts pakjes toch de squastinnen en binnen in het algemeen net dwande boeven te vangen. Oh, goeie Sinterklaas. Maar ik ben vanzelfs geen echte Zwarte Piet. Ik dacht dat Jimmy minstens zou blij wezen zo met het warm van zijn hondje, als mij de nieuwe portable DSV die in zijn pakje ziet. Letter op 5 december om precies te wezen. Dag Sinterklaas. Je woont mij zien? Ja wist, Sjors. Ja wist. Er binnen een aantal mensen heel speciaal voor die komen. Draai die maar eens om. Sjorsie! Jimmy! Luister, George. Het tafel wel dat ik het in een oor te meidje ha bij het ministerie in Den Haag. Sinterklaas had mij alles hoe die verteld en zo werd ik uit die vermiste familie. Die bist als kwijt. Ja, dat is ze. Het voelt net mooi, maar we hadden die hele familie opsporen kunnen. Jors! Oh, Lem! Jors! Hey, George! Maar Hoyt hier dus nog een verrassing. Ja, vanzelfs. Zomaar eens bij de deur. Oh, mijn eigen plekje! Voor iemand die het moeilijk vindt om mensen bij elkaar te brengen en te vervangen wat er net meer is, had Sinterklaas het net onaardig dien, zoek ze. Ja, beste Piet. Zo Sjors maar weer. Wat een verhaal net. Nou ja, ik had je nog wel het brief uit Friesland. Hoe de benen haar taal en zo. Ach, dat is weer ek. Maar ik heb een goed idee. Ik liet dit verhaal gewoon optekenen. Mijn plaatsjes en teksten in de Friese taal. Wat letter bij de stripteken, Piet. Tja, George en Jimmy. Dat had wel wat.
Maar toch. Oké. Wat viest dan van de verstekling? Ja, een originele titel bedenken is nog net zo makkelijk. Maar gelukkig is alles weer goed, Haroon. Hoi.